belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er is sprake van een koude oorlog tussen de inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling en de politie. Dat betekent dat ze voorlopig niet samen controles zullen uitvoeren in de horeca op Curaçao. Dat meldt de Extra vandaag. Reden voor de onvrede is dat er afgelopen weekend op sociale media berichten kwamen dat volgens de inspectie 2 agenten aan het drinken waren bij een toko, terwijl ze zich dus niet hielden aan de regels die nu gelden. Volgens de politie is het niet waar, maar hoofd van de inspectie Ronnie Cornelis blijft bij zijn beweringen. De overheid, de toerismesector en de gehele bevolking van Curaçao moeten samenwerken om het aantal besmettingen met COVID-19 weer omlaag te krijgen. Doel moet zijn om weer code geel als reisadvies voor Nederland te krijgen. Zoals bekend heeft Nederland eerder deze week die code veranderd naar code oranje en daarmee komen er geen toeristen meer. Volgens Ruggenaat gaat het er nu specifiek om het aantal nieuwe positieve gevallen per dag drastisch te minderen. Voor het eerst in meer dan een maand is het aantal geregistreerde coronabesmettingen op Curaçao gedaald. Gisteren werden 79 mensen positief getest en daartegenover werden 102 mensen genezen verklaard. Het aantal actieve gevallen daalt daarmee met 23 naar 1829. Het aantal coronapatiënten in het ziekenhuis steeg met 1 naar 18. Er mochten wel 2 mensen van de intensive care af. Daar liggen er nu nog 3. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao is van mening dat de introductie van de Algemene Bestedingsbelasting, beter bekend als ABB, per 1 januari niet haalbaar is. De ABB zou in de plaats komen van de huidige OB, maar volgens de VBC is het te kort dag. Dat zegt Daniel Hodge namens de VBC, die stelt dat de introductie moet worden uitgesteld, maar wel voor de verkiezingen van 19 maart moet worden geïntroduceerd. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 10 jaar gevangenisstraf geëist tegen de 38-jarige zangleraar Edson Naar. Hij wordt ervan verdacht meerdere minderjarige kinderen te hebben misbruikt. Volgens het Openbaar Ministerie is de straf voor dergelijke vergrijpen normaal lichter, maar hebben ze nu 10 jaar geëist omdat de wijze waarop Naar zich heeft vergrepen aan de kinderen dermate gewelddadig is dat de kinderen er waarschijnlijk lang last van zullen blijven houden. Curaçao krijgt ledlichten in het verkeer. Gisteren is begonnen met het installeren van deze lichten op de Emancipatieboulevard. Dat leidde voor een deel van de weg tot lange files. De bedoeling is dat de rest van de week de rest van de lichten worden geïnstalleerd. Daarna volgen andere wegen. De Onderzoeksraad voor Veiligheid heeft gisteren een rapport gepubliceerd over een helikopterongeluk dat op 19 juli van dit jaar plaatsvond. Een NH-90 gevechtshelikopter stortte toen in zee bij Aruba. Daarbij kwamen 2 van de 4 bemanningsleden om het leven. De inspectie stelde in een voorlopige conclusie in augustus al vast dat de fatale crash niet het gevolg is van een technische of mechanische storing. Nu stelt de onderzoeksraad dat er nader onderzoek nodig is om erachter te komen wat wel de precieze oorzaak van het ongeluk is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.